De geschiedenis van Diu, een kleine havenstad in Gujarat in het westen van India, blijft getekend door haar verleden als Portugese kolonie, opgericht in de 16e eeuw en meer dan 400 jaar behouden. Het fort Panicota, gebouwd op een rotsachtig eiland tegenover het fort van Diu, diende zowel als maritieme voorpost als gevangenis, waar lokale rebellen en krijgsgevangenen werden vastgehouden. Geïsoleerd in de Arabische Zee weerspiegelde het de Portugese ambitie om de regionale handel te beheersen door de zeeroutes te controleren en het transport in hun voordeel te belasten. Lang voor de kolonisatie was Diu al bekend onder de namen Dief of Dip, vermeld in lokale tradities en door Arabische kroniekschrijvers. Het gebied stond toen onder het gezag van de Shuddha-Sama-dynastie van Junagadh, die gedurende enkele eeuwen het Kathiawar-schiereiland bestuurde, alvorens in de 14e eeuw plaats te maken voor het sultanaat van Gujarat. In deze context, gekenmerkt door de concurrentie om de havens van de westkust van India, vestigden de Portugezen zich in de 16e eeuw. Zij bouwden toen deze imposante forten met het hoofdfort dat de stad domineert en Panicota dat er recht tegenover ligt, om hun positie te versterken en een overheersing over de regio te bevestigen. Het hoofdfort van Diu, een uitgestrekte citadel gebouwd door de Portugezen, omvatte veel meer dan verdedigingsmuren. Binnen lagen kazernes, pakhuizen en kapellen, georganiseerd als een kleine versterkte stad. De muren aan zee dienden niet alleen ter bescherming van het garnizoen, maar ook om de haven en de stad beneden te beheersen. Vandaag getuigen deze structuren nog steeds van het dagelijks leven in een koloniaal vooruitgeschoven post. Het historische centrum van Diu draagt nog steeds de sporen van de Portugese koloniale architectuur. Huizen met arcades, gebeeldhouwde balkons en gevels met Europese invloeden herinneren aan eeuwen van buitenlandse heerschappij. Maar achter deze zichtbare erfenis heeft de stad zich ontwikkeld op een uitgesproken Indiase manier. Gebouwen zijn hergebruikt en getransformeerd, verrijkt met felle kleuren en decoratieve vormen die typisch zijn voor het subcontinent. In de straten heerst een onmiskenbaar Indiase sfeer, gekenmerkt door vitaliteit, contrasten en lokale eigenheid. Zo ontstaat een stedelijk weefsel waarin koloniaal erfgoed en Indiase identiteit naast elkaar bestaan en elkaar aanvullen.
De laatste nog actieve christelijke tempel in Diu, de Sint-Pauluskerk, illustreert de barokke architectuur die door de Portugezen werd ingevoerd. De rijk versierde gevel maakt deel uit van een imposant conventueel complex dat ooit door missionarissen werd bewoond. Binnen vormt het witte pleisterwerk een sterk contrast met het fijn gesculpteerde donkere houten altaar, terwijl het met stukwerk versierde gewelf herinnert aan de barokke virtuositeit. Het heiligdom is opmerkelijk goed onderhouden en wordt nog steeds bezocht door een kleine katholieke gemeenschap, afstammelingen van de families die in de koloniale periode werden bekeerd.